En jullie zal allemaal met mij saamstemmen dat ons in hierdie belangrijke wet van een republiek met behoorlijke wetten op te bouwen niet een beter leier als Piet Retief kan krijgen. Vrienden, ik dank jullie voor die vertrouwen wat jullie mij schenken om mij te kiezen als jullie leier in ons groot onderneming. Ons heeft die kolonie openlijk verlaten en geen geheim van ons voornemens gemaakt. Namelijk om onszelf te bevrijden van die verdrukking van een onsympathieke regering en van die onrechtvaardige blaas dat daar op ons geleid door belanghebbende en oneerlijke personen onder die dekmantel van godsdienst. Ons heeft weggetrekt om onszelf te bevrijden, niet van die wet niet, maar van wetteloosheid. Die wetteloosheid van kafferhoofden en ander oproerige vaarbonden, wat toegelaat wordt om die land in alle delen te verontrusten. Ons is vastbesloten, waar ons ook al mag gaan, om die beginsels van ware vrijheid hoog te houden. En om voorziening te maken voor behoorlijke wetten en bestraffing van misdaad. Met een vaste vertrouwen op hierdie heilige boek en de genade van een rechtvaardige God, wie ons altijd zal vrees en in alle nederigheid probeer gehoorzaam, kan ons nou welgemoed voortgaan tot die verwezenlijking van ons ideaal. Retief, ons vlag. En als je in hem gelooft en zijn wetten gehoorzaamt, zal jij die eeuwige leven beërven. Oma ukhola yena olalele imithetho yakhe izokwemukelisa impilo yomphakathi. Uthi kambe inkosi yinye na? Siyashila mas één God. Ja. Uthi kukhona isithunzi esibi sikagovana esitshingisa abantu na? En zei je daar is een duivel? Ja. Lapho ukuhle khona kambe uthi kuyabahle, lapho kukubi khona kuyababi na? Die hemel voor die goeies en die hel voor die slechtes? Ja. Yabona laphaya ukhona isikhulu engathi kasibulawe, ngathi isona okuzaba isithunzi esibi sikagovane sokwamukela bonke abantu abafa benza imisebenzi emibi, kepha-ke abantu bami abasahambayo bazi yinye inkosi. Daar oorkant lê 'n kaptein wat ek laat doodmaak het. Omdat ek die duivel gemaak van alle misdadigers. Maar my volk wat lewe glo dat daar maar een God is. Mina, leyo nkosi, sengikutshelile-ke engikwaziyo mina. Die God is ek. Nou het jy gehoor wat my geloof is. Het zal zeker kosten om al die waanse mensen over die bergen te krijgen.
Ik vrees ons zal hier uit mekaar moet gaan, vrouw. Daar gaan te veel kostbare tijd verloren. Wil jij zonder ons verder gaan, Pieter? Ik ga vooruit met een klompje burgers. Genoeg om een goede indruk op den gaan te laten. Jou helpt is hier bij die mensen nodig. Neem mij samen met jou, papi. Ik kan hom niet op wegnemen, Pieter. Niet allebei van jullie naar dien gaan niet. Ik kan papi helpen om met die kappers te praten. Buitendien, moeder, ik wil ook daar wezen als papi ons land krijgt. Ach, toen moeder zei ja. Daar is niet eindelijk gevaar in mijn hart. En die zin kan misschien tot nut zijn. Ik wil hem niet terughouden als hij jou kan helpen, Pieter. Oeh, dank u, moeder. Dit kan niet anders, niet, maar ons moet ons krachten hier verdelen. Jij kan voor mij een klompje mans uitzoeken om samen te gaan naar Fort Natal. Ons nemen een paar banen samen. Die ander moet die berg oorgaan en aan die voet wachten tot ik terugkom. Goed, ik zal die zaak ordenen. Ah, Joubert. Heb je Helle gezien? Ja, Sir George, aan de voet van die Drakensbergen. Beter Helle gezegd. Ik heb een paar slaven samen teruggebracht, maar de meerderheid weigert beslist om het wassen te verlaten. Ja, maar die mensen zelf. Wat is Helle gezegd? Hulle zal nooit omdraaien.